De wethouder ontbleert het een stien en daarmee is de markt officieel weer riepenen. Er binnen nu 400 parkeerplakken. 100 meer dan in een oude situatie. Boven dat is het parkeren vergees. Ondernemers op de markt binnen tegenwiers met de nieuwe situatie. Prachtig mooi dat er zoveel mensen bij komen kennen bij parkeren. En dat jou natuurlijk wel extra conditie, omdat het gratis parkeren is. Het ziet er heel mooi uit. Het is hartstikke mooi vlak maken. Het riet makkelijk en de meeste keer makkelijk omrijden. Dus het is, voor u als winkeliers is het heel positief. Verder is de markt, trots aan de Bjem-eilanden, griener. Mensen kunnen hier even zitten onder het winkelje. Daar wie eerst volle minder ruimte voor. Daar hebben we de oudere mensen ook wel horen, dat ze graag wat plak hebben om te zitten. Nou ja, nu zijn er hele mooie moderne banken, die staan eraan, die zijn prachtig mooi. Als het midden is en het is mooi waar, lijkt het prachtig, want er zitten heel veel mensen die zitten er heerlijk op bankjes, die zitten er lekker een broodje te eten of iets oors. En ja, dat is het is wat gemoeilijker al jaren. Een mooie facelift, een upgrading van het centrum. En het verblijfsgebied is hier mooi, het is een stuk gezelliger geworden. En het aantrekkingskracht is zeker omheen gegaan. Er is ook rekken houden met zwiere buien. Rijn wordt opvangen in de nieuwe opveert in het midden van de markt. Eindstation is het Prinses Margrietkanaal. Ook binnen er oplaadpunten voor elektrische auto's en zonnepanelen. Een flinke opstekker voor de winkeljuf van Burgum. Het budget van de ondernemers in Burgum dat de krimp die het op loer leidt voor dorpen als deze in Noord-Oost-Friesland regio, voor de komende jaren zouden wij denken voorkomen is. Zo denkt slachter Jouke Klein de rekkoer. Hij verwacht het meer mensen. Burgum had natuurlijk wel een mooie centrumfunctie en het is gratis parkeren. En op deze locatie met zo'n mooi groot parkeerplak voor de neus is het natuurlijk wel heel positief. Dus ja, we verwachten wel meer omzet en meer klanten. En dat merken we ook wel. Die zijn er gelukkig wel.